laatste taalonderzoek wijst uit dat nog maar een vijfde van de bijen praat Fries mooi oren bijen. Een derde van de bijen praat Fries mooi oren thuis. Dus dat zijn dramatische cijfers. Het Fries staat onder zware druk. Waarom is je achter de actie? Ja, nou, ook ergens van horen natuurlijk. Dat is van Friesland en natuurlijk is Friese taal. En met Jerk heeft vaak in Schotland geweest. En dat zie ik wel eens vaker. De Schotten die ben hun taal eigenlijk kwijtraken. Nou, door de Engelsen. En ze de kilt, die wie ik verbinden, die hebben ze nou weer waarom. Als je een kilt kiest weer waarom halen, maar de taal, dat is juist het. Die krijgt ze net weer waarom. Ik zit maar in een organisatie. En zeker omdat ik het vroeger net leerd heb. Dus ik vind het heel wichtig dat je je memetaal leren. En we leren zo'n soort orentaal. Dus dan is het goed dat je je memetaal, als dat Fries is, dat je dat goed leren. Hoe wie die Fries onderwijs? Ja, volgens mij kon dat ik beter. Want ik ga nou werk. Ik kan nog moeilijk Fries schreeuwen. Oh ja. Ja, dat spijt me verschrikkelijk, want ik zit wel op die telefoons en zo. Nou, ik krijg wel vaak Friese berichtjes en dat lukt me dat ik moet even om, maar ik vind dat toch verrekt lastig dat dat me net goed leerd is. Maar ik doe het al en dan maar een fout, dan maar een vlaten drinken me niks schelen, dan zet je het spreken maar ik wil schreeuwen. No? Hoe wie je Fries onderwijs? Min, ik ben in Balzert op school geweest. Daar hebben we alleen nog één Fries vers gezongen. Vroeger, maar verder niet. Wat voor versje wie dat? Het Heitelaan ook. Oh. En wij hadden vroeger op school ook gewoon dat we een master hier. Die kon geen Fries verstaan. En als wij dan onderkwamen naar Fries praten, dan sloeg die ons op een vingers. Want dat mocht net eens. Maar dat deden wij wel vanzelf. Sketsen hoe dat aan ging? Fries, jongen of? Ja, als je dat wil. En ik kan me wel heugen dat we hier naar Nederlands en hier naar Fries, niet jammer om. Dat kan ik me nou wel heugen. Als je dat helemaal goed gaat, dan kan ik wel lezen. Maar het schreeuwen valt bij jou en dan maak ik het gauw flaten zien. Nou, ik kiet wel graag perfect schreeuwen. Ja, dan wordt het vaak fonetisch, hè? Ja, dan denk ik, ja, nee. Kun je dan praten van Fries analfabetisme? Ja, ik denk het wel. Als je er bent, Friesen in het algemeen kunnen het goed praten. Maar als ze het goed lezen kunnen, dan is het al een probleem. Hè? Want dan kunnen mensen het wel lezen, maar dan gaat het stariger. En dan hebben ze er geen nog in. En schreeuwen, ik denk dat maar 4% van de Friestalige mensen Fries goed schreeuwen kan. En dat is zelfs een heel iets beetje. Maar het was wel heel apart. Als je op een schoolplein boaten, dan boaten die in het Hollands. Dat was wel heel apart. En als je dan ruzie kreeg, dan werd het weer in het Fries. ja, dat was wel mooi. Henk zit op het HBO en dan moest ik een scriptie schreeuwen in het Nederlands. Nou, zijn het weer met z'n allen in het Engels gedaan. Nou, er zit zo'n soort Friesisme in dat komt daar dus van. Ja, eigenlijk heb je er meer leert als Friesisme op school. Nou ja, bij wijze van spreken, nou. Maar hoe lossen we dat op? Nou, een van de zaken is beter onderwijs. Hè? Dus een groter plak van het Fries kon squallen. Betere, concretere leerdoelen in de lesprogramma's. Die te vergelijken binnen met de leerdoelen van het Nederlands. Het is nou zo dat die leerdoelen met zo vaag, zo neerzittend, dat scholen die weten vaak net hoe ze dat precies aanpakken. Maar en de inspectie zei ik, ja, wij kunnen hier net op inspecteren. Dus al sinds 2010 is er geen inspectie op Fries onderwijs. Hebben we helemaal niks door? Hoe zit het dan over 4, 10 hieruit? Nou, als je dat weet je net, het Fries verdwijnt net, maar het wordt dialectiseerd sterk dan. Hè? Dus als er geen goed onderwijs is, dan is het in je 2 generaties is het een dialect van het Nederlands worden. Ik meen dat gewoon, dat er elke school Fries doen, maar dat valt al, hè? Wat valt me dat al? Allerhuis. Ja, nee, dit stelt helemaal niks meer voor. Dus daarom maar een soort van Grote Pier in actie? Dan komt het soort van Grote Pier weer op ja, dan haal ik het weer op, jongen. Ja, en dan we strijden ervoor. Wat dacht? Friesland! Dat wist, hè? Boppen.